Sorry, Benny, maar ik stoor toch. Nee, ga zitten, Rita. Kom. Merci. Ja, ik kwam gewoon even vragen hoe dat is met Lisbeth. Goed, hè, gezien de omstandigheden. Als ze er straks wakker werd na de operatie, is ze wel even gewend, maar... Ze is er sterk, hè. En hoe is het nu met u? Gaat het een beetje? Doe me plezier dat je het vraagt. Oh, ik ben een jong, godverdomme, zeg. Maar, Precies een klein kind. Benny, je moet je toch voor mij niet schamen. Ik weet wat dat is om een kindje te verliezen. En iedereen is dan zo begaan met de mama, terwijl dat voor de papa ook even erg is. Hè? Het is zo, zie je, Rita. Kijk, je moet je voor mij niet sterk houden. Hè. Benny, maar probeer het voor Lisbeth en voor Stefanieke. Hè? Ach, ik wou dat ik iets kon doen voor u, echt. Precies. VTM. Je beleeft het hier.